Knip je niet zo, maar dan knip je veel meer erin. Maar dan zie je op zich nog steeds dat alleen in die onderste laag, dat daar beweging en textuur in komt. Maar het doet nog steeds niet heel veel met dit. Weer met dezelfde techniek, want ik wil niet echt, dat is ook een fabel als je denkt, oh ik heb sluik haar, ik knip er maar lagen in. Lagen maakt je haar als het ware alleen maar ook dunner, het geeft wel een bepaalde vorm, maar je moet denken, als ik hier lagen in ga knippen, maakt het alleen maar dunner aan de onderkant. En dat willen vaak heel veel dames niet. Geef op de aanzet. Probeer ook altijd producten te gebruiken en aan te brengen waar je het moet zien. Ik zie gewoon heel vaak een beetje dit of zo, weet je wel. Maar nee, dit is bijvoorbeeld, ik wil bij haar aanzet dat het iets krachtiger wordt. Dus maak dan ook scheidingen en breng het dan ook daar aan waar het hoort. Wat ik dan, dit zou je normaal ook in nat haar kunnen doen, hè. Wat ik dan nu op haar lengtes een beetje aanbreng is de thermal image. Die beschermt je tegen de hitte van je hot tools. Dat kan meer dan 200 graden bijvoorbeeld aan. En dat is wel echt belangrijk. Ik maak krullen met de stijltang, maar je wil een beetje dat effortless gevoel dus erin houden. Dus wat ik doe, ik hou die punten vrij recht. Sowieso, ik zal heel even op een doelhead wat verschil laten zien. De vorm die je wil zien, doe ik een heel klein beetje de aanzet toeperen. Het ligt een beetje aan wat voor vorm we doen. Je kan hem lager houden of hoger. Waar komt hij? Je hebt dan het elastiek gepakt, dus je hebt het staartje over. Dan pak je ergens in het midden een heel klein plukje haar. En trek je terug naar de aanzet. Dan ga je de vorm zoeken die je mooi vindt.